Wet Emes van ook wat sneeuwappels zien? Nee. Die ook niet, nee? Giardino Ronaldo. Dat is leuk, hè? Kijk wat er allemaal in staan. Hij maakt zelf jam, althans dat denk ik. Eigen jams, chutneys, suikervrije, dus ja, Maastrichtse honing en mosterd. Dat is leuk. En we zijn welkom. En we zijn welkom. En hij is open. Juist. Goed gezien, Rudy, dit let je wel op, lieve skater, want dit is... na 5 rugoperaties is dit geen trapje voor jou, hè? Nou, toch weer leuk. Hallo? Bent u Ronaldo? Rosaldo. Pardon? Rosaldo. Rosaldo? Ja. Oh, dan had ik dat helemaal verkeerd gelezen. Ja. En waar slijt Rosaldo op? Het is een samenstelling van 2 namen. Salden en Rooien is het. Salder en Rooien. Nee, Rooien en Salden. Salden. Maar wat zit je er nou mooi voor wat er gebeurt allemaal? Kent je toevallig het programma van Erlijn onderweg? Ja, dat heb ik wel eens gezien. Nou ja, wij reden hier langs en toen zogen wij onder andere sneeuwappels staan. Ja. En als we nieuwsgierig zien, dan gaan we altijd even vooral halen, kijken of we een preutje kunnen maken. Wat zien sneeuwappels? Je denkt, het is zomer, wie kent dit? Ja, Nou, dat is de appelboom daarachter. waar ze in het gras liggen. Ja. Die Zinnouriep, dat zijn de eerste, die heet op zijn Engels yellow. En in het Nederlands zijn de sneeuwappels. En ik maak ook sneeuwappelmoes. Dus dat heeft te maken met de naam van de appel. Maar heel veel mensen kennen dat niet, het is een heel ouderwets ras. Dus en ik begin nu net te plukken. En Wat dan, leuk! Ja. En we maken heel veel eigen producten van de tuin. En Ja, dat hadden we gezien, maar Ja. wat heb je hier een leuk plekje. Ja, dat is heel mooi, ja. Ik kreeg enorm enthousiaste reacties van mensen uit de buurt, maar ook het hele land, het boeteland. Ik heb zo'n gastenboek nou. Ik heb mensen van Argentinië tot Amerika, tot Zuid-Afrika. In de loop der tijd kun je van alles omleggen. En ook heel veel mensen, er komen nog wel mensen terug. Dus dan waarderen ze ook de producten die ze maakt. En doet je dat alleen? Doet je dat samen? Nee, voornamelijk is dat Minetoko, ja. En wie is dat zo gekomen? Dat is je gekomen omdat we hebben heel veel fruit. ja, nee, we hebben dit later aangekocht. We hebben een schoenstal gebouwd, inmiddels bijna 30 jaar geleden. Mijn partner is architect en dit hebben we later aangekocht. En we hebben dat laten aanplanten door IKL. Helaas, IKL staat in een verkeerd daglicht tegenwoordig, of tenminste, die hebben dat wel een project, die planten dus deze bomen aan. En die deden ook de hagen en het onderhoud hebben ze ook een paar jaar gedaan. We moesten toen samen allebei een snoeicursus volgen. Nou, dat is nog leuk ook nog. En de aankoop, dat is ook wel een leuk verhaal, maar met de watersnood. We hebben, toen we dat huis net gebouwd hadden, dit is een beginjaren geweest, bouwde ik in begin jaren 90, dus 394, 2 keer zelf een overstroming gehad. En dat water komt dus van de berg. Dat water loopt omleeg en dat verzamelt zich hier en het gaat hier in een roodvaart omleeg. En daar is het diepste punt. En we hebben toen greppels laten graven. Maar toen wordt dit gewoon akkerbouwland van een boer. En dus de overstroming wordt voornamelijk modder wat we kregen. Dus dat verzamelde zich hier. Het was een enorme vloedstroom over de tuin, over de vijver. De vissen spoelden er gewoon uit. Ging langs de gatsnij van het huis. Dat is een oprit tussen onze 2 panden in met de buurman. Aan de voorkant kwam het weer omleeg, want de graas ligt leeg. En toen ging de modder ook nog zo door. Nee. En dat wordt, ja, ik ben het jaartal kwijt. Dat wordt toen binnen 6 weken 2 keer. En de tuin was net klaar, het huis was klaar. Dus toen hadden we zoiets van, Jezus, hier willen we niet wonen. We hebben ook gesprekken met de gemeente gehad. Kijken we over de afwatering en eventueel om regulering te plaatsen. Dat is allemaal toch niks van gekomen. We hebben zelf een initiatief genomen en die greppels laten graven. We hebben toen keermoeren geplaatst in de tuin. En ik moet zeggen, maar we waren natuurlijk van de wijk wel heel erg gespannen met de Maas. En het water kwam weer behoorlijk. Het kent je op het land zijn, als je wilt gaan kijken, daar stond echt een meer. Dus dit is dan helemaal overstroomd. En daar stond een meer en dat zoekt dan in de weg. Langs Oosttuin, hek. Maar ziet je dan niet bang dat het, ja, je zei het was even spannend. Ja. Maar ziet je dan niet
Want in feite is er niks veranderd sindsdien. Ja, dat we onze eigen maatregelen genomen hebben. Hè. Dus we hebben dammen in de tuin gemaakt. Ook aan de voorkant, dat het water nimmer omleer kent de garage in. Bizar. Ja goed, dat was een keuze. Ik wou eigenlijk niet echt weg, want het is een geweldige plek. En toen bleek dus dat dit van een boerenfamilie wordt, familie Montelet, die woont achter richting Annecy. En we hebben dit van de oude mevrouw Montelet nog kunnen kopen. Het was dus echt voor ons de ultieme oplossing. En toen, ja, als je maar aanplant en gras en bomen, en het is ook door de schaal is veel kleiner geworden. En fruit, een wijngaard erboven en allemaal tuintjes. En dus is geen akkerbouwland meer. En wie dat gebeurde, wordt allemaal akkerbouw. En de boeren ploegden ook nog deze kant door. Dus dat wordt wat nu in Duitsland ook gebeurt. Dat gebeurde hier toen op kleine schaal. Dus we waren ontzettend gespannen. Het spoelt echt een halve berg weg als je ja, het was echt, het was rampzalig. Dus we dachten van de wijk, ja, met de Maas aan de voorkant en dit aan de achterkant. Ja, dat is gelukkig goed gegaan, maar het wordt een hele spannende week. En nu kunt je wel rustig slopen. We kunnen wel ademhalen, we kunnen wel doorgaan. Maar is dat ook altijd een beetje een stiekem met een druim geweest en een eigen bonger te hebben? Ja, dat had mijn pa vroeger ook. Dus dat zit wel in de roots. We hadden ook een tuin met fruit en pa had ook kippen en heel klein wat boerenvalken geslacht en zo. Die komen van de kanten van Sittard, van Guttekoven. En dat zit er toch in. En we hadden net zo'n fruitwijk. Maar ik kom met het onderwijs, dus ik doe nu totaal iets anders. Maar ik vind het wel heel leuk om te doen. Ja, en dat jam maken en chutneys maken, heb je dat bijvoorbeeld van oma van vroeger overgenomen? Nee, ik heb mezelf verworven. Ik ben geen kok, maar dit vind ik heel leuk om te doen. Mijn partner kent wel heel goed koken en dit is een prima kok, maar ik vind dit dus... Dus de partner kookt? En ik maak de jam. Nou, als er dan toch maar ook een lekkere chutney of zo, als er dan een fijn kiersje is, een pittig kiersje. Het wordt gewaardeerd. Ja, maar dan vult je elkaar toch goed aan? Ja, nee, dat is ook zo. Ja, dat is in een relatie toch ook zo, hè? Ja, dan vult ze elkaar goed aan. Maar dit is dan ook zo gegroeid. In het begin was het natuurlijk kleine aanplant. En gaandeweg, na een jaar of 10, 12, 13, ja, het stukte weer van het fruit. Want de oogst is op dit moment niet geweldig, want er is heel veel schade door de hagel en de stormen. Maar toen hadden we dus zoveel fruit. Ik kon er om en hebben we er een klein tafeltje gezet met wat zakjes op. En toen kwamen we op het idee, zullen we jam maken en zo komen we het een, komen het ander. Het is zo leuk, hè, want ik heb het bord ziet er al heel leuk uit. Ja. Fleurig kleurtjes, leuk geschreven. En dan komt ze via dat smal trapje. Dat is de schoolmeester, hè, dat schreven. Ja. En dan via dat smal trapje komt ze in deze oase. Ja. Het is toch alsof God in Frankrijk dit. Ik ga in het boek kijken, het gastenboek. Mensen waarderen het zo dat ze soms vragen, kunnen we hier even gaan zitten? Kan ik even in mijn buis lezen? Mag ik hier even poseren? Nou, dat mag. Ze vragen ook wel eens, kan ik wijn bestellen of alcohol? Maar dat kan dus niet, dat doen we ook niet. Nee. Dat hoeft ook niet, denk ik. Ik heb alleen ons eigen appelsap en soms vragen mensen, kan ik dat opdrinken? Nou, dat mag. Ziet je kloor in het onderwijs? Ja, ik ben gestopt, ja. Gestopt? Vanwege pensioengerechtigde pensioen, nu mensen pensioen. Ik had vorige gestopt vanwege het gezondheidsprobleem. Ja. Maar kijk hier even. Ja, dus. Maar dit is een hele welkome aanvulling. Dus dat, nou, dit is toch pure vitamine, of niet? Ja. Mensen ervaren het ook zo. Hè. Dus we vinden het geweldig om hier langs te komen. Of wat wil ik er even zeggen? Ach. Ja, kijk maar, dit soort dingen krijg je. Dus deze plek is prachtig, bedankt. Sander, Huub en Lil, maar ook uit het buitenland, Veldhoven. Napels. Napels? Ja, nou ja, je kan zo gek niet bedenken, of het zit er wel in. Nou, kijk maar, Buenos Aires volgens mij, ja. Goh. Dus het geeft een beetje weer hoe mensen toch genieten hiervan. Hè. Ja, dus af en toe dan kon je heel lekker zitten met het gastenboek erbij. Ik ga niet de hele dag te biegen zitten, want we zijn heel veel in de tuin. De tuin is gigantisch aan het groeien nu op dit moment met dat groeizame weer. Ik heb zo'n sensortje, dus ik kan horen als er in mijn skump. Kijk. En dan meld ik mee. Maar ook een sensortje bij de trap al? Nee, maar de meeste... Of kom ik toevallig net aangelopen? Ik kom net aangelopen. Maar de meeste mensen bellen even, zeker in de coronatijd had ik dit ook gedicht met een hek. Ik moest alleen maar aan deze kant wachten en ik bleef dan aan de kant. Ja. En nu heb ik het nu weer weggepakt, ja. Dus gelukkig heet het... vreemde eend in de bijt, golfballen. Ja, die vundig tijdens het golven. Ik zo heel wiet, maar ook wel eens mis en dan liggen er altijd overal ballen.
Of wat, heb je hier ergens een tea dan? Dat je hier Hier in Dorsbergen ligt dat. En ik heb ook geen hond in. Ik vind ze zelf, ik zag ze bij de club liggen, dus ik heb ze maar. Ik denk, nou ja, af en toe voorkomen ook. Ik zeg, het zijn biologisch, die gaan vanzelf de thee in. Hey, en de Maastrichtse honing en dat is mosterd, maak je dat ook zelf? Ja, dit is van 2 jongens uit de buurt. Dit zeg ik altijd de buurt. Jongens uit de buurt? Ja, dus dit is wel echt een streekproduct dan? Dit is van Kenny en dit is van Arno. Arno zit hier aan de overkant. Kenny heeft ze bij Darcy staan en Gronsveld heeft een imkerij. Oké. Kunt je ze aanrooien? Ze zijn heel, ja? Ja? Ja, absoluut. Nee, het is... wat laat er nou het beste? Mijn eigen jam, dus vooral dus de jam met walnoten. Dat is mijn eigen vinding.